Wetter. Een sompe kan net zonder. Maar de volle wetter is echt net goed. Smelle stikken groen tussen de petgotten zorg je er nodig voor dat wetter en wien geen vrij spul ha. Het is Sanne in de striepen er net meer binnen wordt een petgot een mar. Ik denk al, ik wil geen maar in Friesland hebben te zielen. Dus laten we dat stukje natuur nou wat we hebben, laten we dat vooral behouden. Een mar is dus min van de natuur in een sompengebied. Als je een mar krijgt, dan krijg je volle meer de wien, die krijgt volle meer vat op het wetter. Dus het wetter dat komt volle meer in beweging. We gaan op de bodem van dit wetter leidt slip. Als het slip hier in beweging komt, gaan die stofjes in het wetter en dan krijg je wat verontreinigd wetter. Daardoor willen planten volle minder groeien. Maar dat is net de enige reden om deze striepen te beschermen. Ze jaren je thuis. Vroeger is hier heel het werkte, groen werden uitgroeven en er werden turven maken. En die turven die moesten droeien. En die droegen op de striepen. Nou is het nog restig, hier in de Rotte gemeente en de Delen. Maar in Kwatten verhoort dat. Nou, wat we vooral doen, dat is langs die striepen de spjellen in de groen zetten. Met een soort waldbeschoeiing, dus dat is in het verleden op lang ook wel gebeurd. En we doen net alles, maar we doen een deel. En zo kunnen we toch een deel in stand houden. Maar het ben gewoon een pjel met ondersteuning dat het net verder aankalft.